Moeder, soms kom ik thuis aan in de haast die de samenleving tegenwoordig vereist en zeg ik niet eens hallo tegen mijn moeder. Ik ging snel mijn slaapkamer binnen en schreeuwde naar mijn moeder. Mam, ik heb haast. Is mijn rok opgedroogd? Heb je mijn overhemd gestreken? Kom op, geef me eten, want ik heb haast. En zij, op mijn bevel, rent als een kleine soldaat. Waar zijn mijn zwarte laarzen? Waar heb je mijn oorbellen gelaten? En waarom verstop je mijn spullen? En mijn tandenborstel? Breng me de autosleutels. Koop je een haarverf voor me? En mam, als je tijd hebt, laat de maan en de hemel zakken. En zij, als een kleine soldaat, neem ik van haar uren de tijd af die ik nodig heb. Mijn moeder heeft in ieder geval al geleefd. Nu moet zij zich wijden aan het koken voor mij en het huishouden, op maandag naar de markt gaan. Kortom, die onzindingen die mijn leven versoepelen, terwijl ik als een sergeant haar leven verspil. Ik stop haar volle maan in mijn zak en krijg kleur door haar zonnestralen, terwijl zij met het licht van een uitgebrande lamp haar leven doorbrengt met het poetsen van mijn laarzen, het ordenen van mijn lades, het naaien van mijn sokken, het strijken van mijn broek en haar hart aan mij geven. Het herstellen van verdriet. Waar eindigt dit, mam? Waar begin jij? Ik wil dat je hier begint, waar mijn gedicht eindigt. Ik had het eerder moeten schrijven. Het is waar, mijn moeder. Maar we hebben nog tijd. Kom op, sluit de naaidoos, kleed je aan en maak je mooi. Ik neem je uit. Vandaag, we beginnen vanaf 0. Trek dat strijkijzer nu uit de stopcontact. Laat de kleren in de emmer. Ik doe het wel als we terug zijn. Kom op, mam. Het wordt al laat. Ik wil met jou genieten.